Ben je al wat duurzaam? Duurzaam, ja, ik let op mijn kleintjes, hè? Ja, Waar let je ook precies op dan? nou ja, zoals vlees. En ja, dat ik al hier wat duurder worden. Dus, Liet je dan minder vlees worden je zissen? nou nee, dat net. Nee. Soms wel, soms net. En wanneer wel? Ah ja, opletten op het gas natuurlijk. De kageljong van die eruit. Of zachter zetten tenminste. Dat soort dingen. Ja. En waarom doe je dat? Voor je eigen beurs denk ik dan maar wel. Dat denk ik dan. Ik douche nog wel wat kwatter dan ooit. En waarom is dat dwang in? Nou, omdat energieprijzen natuurlijk veel duurder binnen worden. We beginnen er steeds meer om te denken. Dat ik het zou zeggen, je bent steeds alerter erop. Ja. En waar letten je dan correct op? Douchen, wc spelen, dat soort lietse dingetjes. Als ik wat minder badskip nodig had, ik ook op fiets. En ik douche meestal koud. Dat is even wennen, maar dat vind ik wel lekker nou. En de temperatuur net te heeg. Ik fiets zo vol mogelijk. Ik doe maar 1 keer in de week een bejaardsketten, dus dat wordt wel moeilijk op de fiets. Precies. Ja. Dus dan heb alles even in de auto In inderdaad. 1 keer, ja. Ja. Die hebben net onteerd hem al daar naar de winkel daar. Precies. En iets als vliegen op vakantie gaan, is het iets wat je hem Nee, van dat we net. Nee. Dat is al je milieuvervuiling. zo. Dus je maakt je wel zwaar genomen uitstoot. Jawel, zeker wel. Zeker wel. Ja. En waar maakt je dan krijgt zwaar genomen? Oh, ja, dat zijn hele prutte dingen, hè. Je moet er wel wat op het milieu denken, maar dat komt net goed, hè. Heb je het gevoel dat het echt nodig is? Dat je weer, dat er echt onleiding daar is? Nou ja, de energierekening natuurlijk een beetje. Verder gewoon voor het klimaat en voor het geld. En voor omdat bepaalde dingen gewoon gezongen naar binnen. Ik denk dat het een bewustwording is van wat we al hier verbloekt hebben bij z'n allen. En dat het ook wel een beetje oorskint. En dan was er nou attent op omdat alles natuurlijk omheen zit. Omdat de aarde steeds meer opwarmt. En dat heeft ook gevolgen. Door de klimaat verandert en het steeds warmer wordt, dus dan kunnen minder dieren leven en zo. En als je zelf nou een cijfer zoen, van ik ben zo duurzaam, zo duurzaam, wat zoen je jezelf dan Jan? Ah, dat weet ik net. Ik denk erom, maar zo'n... Ja, ik denk misschien zij zijn heel zo'n. Er kan nog wel wat gebeuren, maar ja, per stapjes.